lang wieden we met door het van in het dorp op reis terug de provincie. Die unieke tv-competitie waarin we de dorpen weer op een kop zetten. En er gebeurde weer van alles. We hebben laken, we hebben wel eens even gold, maar we hebben hilarische momenten mee maken. Prachtige mooie tv-beelden snellitten. En nu zullen we waarom op door het van in het dorp. Joet en Nijwiekers nu. Dan ben we er met compilaties van het mooiste uit door het van in het dorp 2012. We begonnen op 3 april in Gerkes-Kleerster-Stroobos. Toen we sensationeel beginnen. Net dat we het wonen, maar het gebeurde wel. Met 3 motorraces. En het ging totaal mis. In het live televisieprogramma Doch het van in het Warp in Gerkes-Kleerster-Stroobos binnen familie 2 mensen verwoenen rekken. 3 leden van de plaatselijke motorclub zo'n de openingsshow van het programma verzwargen, maar 2 van haar botsten op elkaar. Een motorrieder Roen Harseletsel op, de hoorde hier een brutsen ankel en het schouderstikken. De slachtoffers binnen naar de ziekenhuizen van Grains en Ljouwerta bracht. Het ongeluk weer live op televisie te zien. De uitsturing op Omroep Friesland is vanwege het ongeluk voortendagelijks stillijn. Ja, dat is natuurlijk zo'n ongeluk. Dat is verschrikkelijk en iedereen is er heel wat van geschrokken. Alle betrokkenen, maar ook de mensen thuis denk ik die daarnaar kijken. Maar het is wel zo, overal gebeurt ding. En dat is ook wel weer, dan kun je zien hoe een dorp één is. En dat is bij ons is dat zo. En ook als er dus zulke nare dingen gebeuren, dan ben je ook weer met elkaar. En dat is denk ik wel heel belangrijk om dus zoiets heen te komen. Ik was ook heel blij dat we toch doorgaan zijn met de uitzending. Want als we inderdaad we stopt waren, dan was het ook heel rare afloop. En nou ja, dan wil ik echt mijn grote dank uitspreken aan Geert en Jaansje. Die hebben ons er echt doorheen geholpen om die vrijdag en die zaterdag ook nog weer te doen. En dat is gewoon heel goed geweest, denk ik, voor de verwerking van het dorp. Wat gebeurt er op dat moment? Kist het waarom, Harry? Nou, net echt duidelijk. Maar ik reed er in ieder geval heen. En in één keer... er valt een maat van mij, leidt me en eentje verderop belandt in de sleer. En meer is er eigenlijk net van de zijde. Nee. Maar het wie goed opraad. Ja, Martin. heel duidelijk. Ja. En toch zie ik op de beelden, Jim stap je Ja. en hij houdt gas. Ja. Hoe kan het? Misschien wel een technisch mankement, maar ik zoek het net weten. We zijn al 14 weken later. Hoe is het nou met ze? Nou ja, naar de omstandigheden natuurlijk redelijk, want het had wel veel rader al lopen kind. Maar ja, er is natuurlijk een proces van revalidatie en dat geldt voor allebei. En dat duurt vast nog wel even, maar ik denk dat de positieve steun uit het dorp, dat een hele brutte doet. En ik hoop ook dat ze dat voelen. En die stiepen krijgen we zelfs van UZEK. Maar er gebeurde meer in Gerkes-Kleerster-Stroobos, wat het programma hier uiteindelijk stroog. Deze band bij Geliks hier net sinds de Kelt een protte wil in het programma. Jongens on. Yoga. Yoga en dan klunen mij en ai. Heel mooi, heel mooi, heel mooi. De reden is om mijn nekken. Waar is yoghurt? En morgen, wanneer ik me van de werkelijkheid verlos, dan stort mijn hart vol met allerliefst uit Stroobos. En we naar de volgende. Ja, kijk eens aan, kijk eens aan. Fraaie acrobatiek zeggen we bij Geliks en Lippenhuizen. Maar in Nijbeets die een zo'n hele orentak van sport. Het is var hier, de lampjes komen weer en de ski beginnen boeten ta. In Nijbeets is dat voor u onleiding west om een skipperskeer kampioenschap te organiseren. En dat doen wij hier
live in de uitzending, Joert. We hadden finale hier. En dan ren ik even naar de scheidsrechter van het kampioenschap. Dat is Sake Bergsma. Sake, welkom. Ja, hoi. Waar staan er in de finale? Dit ben Hans Totsma. En dat is Jan-Paul Anla. Oké, en zij hadden finale behellen. Ja. Zoals ik al zei, we gaan skeren tijdens de uitzending. Dus ik zeg, heren, hard in de aanslag. En dan kunnen we los. Draai het waar in, scheidsrechter houdt de tijd bij. Kom maar op. Nou, hij komt tussen nog een vraag aan de scheidsrechter. Het skeren van skiën, waar is het eigenlijk goed voor? Waar moet dat gebeuren? Nou, als je 1 keer per jaar moet tot de wolde wel aan, want dan wordt het wel veel te lang. Het kan net zitten blijven. Hè? En als je dan wordt het te warm, simmers. Het groeit terug. Oké, je zegt al, simmers wordt het te warm. Daarom is het hier een goed moment om het uit te skeren? Ja. Ja, dan hebben ze dan in het laan komen een paar weken, dan zitten we een beetje naaien wol op. En dan had het net zo gauw last van de warmte. Hè? En ze zitten nooit naar in het hok. Dus dan is het wel lekker dat de wol er rauw is. Ja? Hoe vier ben ze? Nou, ze was een beetje op de helft. Ja? Als ze komen het hok wijzen, dan scheert ze vaak net zo mooi. Ja? Het scheert makkelijker als ze een tijdje boeten rond, hè? Als je het lang wij komen en scheert ze voort, dat wordt vaak het beste. Als je nu zit er wordt een beetje strieën in en zo. En het oren wat, dan scheert het toch wat minder mooi. Maar het lijkt me nou een hele klus om zo'n beetje vers te houden en te skeren ondertussen. Is het gebruikelijk dat je dat alleen nog doet? Ja, vaak doet het alleen, ja. Ja, als het is vaak als je 1 keer lezen, dan doe je het vaak wel lezen. Maar ja, die is zelf wel makkelijker dan horen. Hè? Het is wat een speciale techniek, zeg ik wel. Je moet het beestje tussen de voeten houden. Hoe zit dat? Ja, je moet hem wel een beetje klem houden. Ja, want we zijn soms samen weer vertrokken. Ja. Nou, dit is, ik moet zeggen, allebei door ze tegen hun best. Ik denk dat we geen winnaar krijgen, Joert. Ik denk dat de 2 finalisten, Jan-Paul Anla is klaar. Ik zeg het, de winnaar is bekend. Applaus voor de winnaar Skipperskerer 2012. Door het Van in Dwarp smeert ik prachtige beelden op van Ben. Dwarpen waren mobiliseerd en de jeugd werd net 14. Wat wie is actief in het programma. Eerst tekenen en daarna kun je het uitgummen. Maar stel Jim nou eens even wat voor bij bikkels. Hoe sjuggen bikkels eruit bijvoorbeeld? Allemaal bobbeltjes. Bobbeltjes, oké. Ik weet het niet. Gisteren dat ik wat bij voorstellen? Ik weet het ook niet. Hoi, ik ben Brian. Ik ben 11 jaar en ik zit op basketbal in Drachten. En voordat ik daar kwam speelden ze heel slecht. En nu zit ik erop en ze spelen nog veel slechter. Dat is op zijn meeste stukje zelfkennis. In de kamervuurt in Wuddum. In Wuddum hier zo'n het punnekje. Ik sta hier voor het glazen huis. Met 24 uur per dag punniken we de hele week lang. Punniken, de punnikriegen, dan zeggen de band eens even snel eten hoe lang het er is. Want dat is natuurlijk moeilijk te skotten. Geef maar in, Hedwig. Doe maar, let jou maar hoe een oren ben. Ik zal even jaren wat ze denken, hoe lang het er is. 49 meter en 34 centimeter. Fantastisch, geweldig. Nou doen wij speciaal voor Jim een stukje playback van Mary Poppins. Ik wens Kim een prachtig plezier. Supercalifragilisticexpialidasties. Het is een combinatie van bescheiden en bombastisch. 3 maal daags gebruiken en je voelt je echt fantastisch. Supercalifragilisticexpialidastisch. Een diddle-diddle-diddle-lie. Maar dat betekent niks. Het betekent precies wat jij wil. De hole mens van vroeger was bepaald niet welbespraakt. Dit woord had hun bestaan zoveel gezelliger gemaakt. En had het maar op een der stenen tafelen gestaan, dan zou het met de mensheid heel wat beter zijn gegaan. Oh, supercalifragilisticexpialitastisch. Zeker wel te weten dat de luisteraar verrast is. Het houdt de hersens soepel en het strottenhoofd elastisch. Supercalifragilisticexpialidasties.
razend actieve band dus in Doch het Verdiendwarp. Maar net alleen nog de band wie actief. Ook de oude Rijn die liet hem in dit programma. Maar juist heel bijzonder feit, die hele oude mevrouw in Akkeren. Ja, jij hebt een dame net te vregen, maar ik doe het toch. Mevrouw Woudstra, mag ik je vragen hoe oud je bent? Nou, zaterdag ben ik 100 hier. 100 hier. En nevens mij ben je dan de oudste inwoner van Friesland, of net? Dat was de ik zijn, maar ik weet het net. Maar ik moet het maar leeuwen. Ja, wij leeuwen het. Ja. En om nou te zeggen, steeds wel dat mensen ouder worden, dan houden ze zich wat minder bezig met wat er in de wereld gaande is. Maar dat is bij jou net zo, hè? Nou, nee, ik ben een beetje op wegen te blijven. Lees je ook een kranten? Ik kan hem net meer lezen. Wat jaren dan misschien? Ja, jaren al. Tenminste, daar ben ik bij dwaande. Ik heb nog de oudere kranten. Daar ben ik op geabonneerd. En dan heb ik nog het Algemeen Dagblad. Dat weer proef. En dan moet even aanvregen worden. En dan hier ik vliegen week, hier ik ze een week weinig. Ah, dat is wel in de war. Maar je bent net zo lang verliezen, ben je nog een nieuwe hobby begonnen, hè? Bedoel je de kranten? Nee, dat schilderen bedoel ik. Het schilderen. Ja, toen weer 100 rijden. 100 rijden wie je toen met schilderen begonnen bent? Ja, maar ik wie een lief beetje. Ik ben een jongen toch. Toen kreeg ik zo'n dingetje om in te vullen met mijn kleuren. En de plannen waren goed. Maar na 2 jaar later kreeg ik een grotere plaat. Nog zo'n 65 bij 60 denk ik. En die moest ik nog invullen. En het is wel mooi, maar het is hier een kunst. En toen win je 100 rijden en dat dacht je, nou ook was echt de kunstmeis. Ja, toen heb ik de drieste schoon aan die een klare vregen als ze nou het meest op een kus hebben. En ja, ze nam het. Dat was goed. En het voldeed me best. Want ik vond het hartstikke mooi. En toen dacht je vorige jaar van, ik ben net zo mobiel meer. En toen dacht je van, nou moet dat ook wat aan gebeuren. En toen had je nog een scootmobiel aangeschaft, hè? Ja. Een rolstoel, nou dat hoefde net. Maar een beetje gang erin zetten. Dat wordt beter. En deze maak ik de lieds. Ik wil graag wat groter. Ik zou zeggen, je vreeg nog een nij aan. En mag ik op je jitje komen trouwens, want je straks jitje binnen, 108. Dat zou ik wel mooi vinden. Nou, dan doen we dat. Ik kom op jouw jitje. Tussen kunst en kliko. Goeiemiddag, wel van het sprookjesachtig weer doen. Weer mooi waar, wat was nog meer? Mooi is dagelijkse rubriek tussen kunst en kliko. Of, zaten wij in Friesland zitten, tussen kunst en kliko. Je kunt mooie zaakjes bij me komen en dan beschouw ik als expert wat het is. Is het iets van kunst of is het iets van kliko? Ja, daar ben ze weer. Wat hebben we nou? Mooi. Daar is de scherpke. Daar is het ding. Daar graaft het gat. Daar troost de marine. Op sodemieteren. Mooi. Even serieuze zaken. Dit is net grappig bedoeld. Ben ik aan de beurt? Jo, ben aan de beurt. Sure, ik stond van de mond een visje. Zo. Dus zeg ik dit. Maar dit is wel een vangst. Ik weet net waar dat is. Het Het is een- sleet mij al hier rond. Nou, dat sabot. Kijk het net, hè? Ja. Dit is een Chinese karper. Een jongende karper. Ik zal het even zien litten. Misschien kun je mijn microfoon even beter horen. Dank je wel. Ja, wil je? Speciaal soort, net zo hetero. Ik word er helemaal stressed van. Maar als kom ik uit bed. Dan... Be happy. Dit is een prachtig ding. Zal ik jou vertellen, het is een bijzondere vangst. Ik zou er echt van genieten. Ja, het is geen kunst, maar het is absoluut geen kliko. Oh. Ik zou zeggen, pas er goed op. Ik zet hem hier even del. Want het leuke is, heel praten mensen wat zit weer nog zo'n ding her. Kun je het goed zien? Eerlijk weer? Hou eens even op. Sorry? Eerlijk weer? Ja, eerlijk weer. En ik liet nou even zien hoe de mensen thuis zo'n ding zelf mooi zien kennen. En het wonderbaarlijke is, het is tussen kunst en kliko. Maar Joet, komt de kunst uit de kliko. Je hebt nodig van zo'n prachtig kunstwerk. Allereerst natuurlijk een vis. Die pak ik er even mooi. Zet hem maar even del. Dan kun je me misschien even assisteren. Zo, die plankje wel fut. Dat wordt niks mooi.
Lees een model, jouwt niks. Alsjeblieft. We beginnen mooi. U zegt hier al een vis. Toevallig heb ik een vis in de kliko. Mooie vis. Zeg hallo vis. Hallo. Mooi. Hallo, vis. Dan heel nodig als basis een plank. En het ding wat hij... Ja, een plank natuurlijk. Dan een potleert. De juist die vis een namen. Keert. Zo. Dan is het even plaats bepalen. Waar komt de vis op de plank? Nou, zo ongeveer is het mooi, denk ik. En wel die kant op of die kant op. Dit is een makreel. Die zwemt altijd nooit best. Dan heel nodig. Een paar spiekertjes, broodje cheese. Wacht even. Spiekers. 2 prachtexemplaren. En natuurlijk de onvermijdelijke hammer. Wat is nou, Dwaan? Plaats vis op plank. Plaats spijker op vis. Sla met ferme hand de spijker door de vis. Ik wil er raar van. Deze die met me even terug te egen, er zit al Gotsi. We zijn er al haast. Het ziet er al echt uit ook. Maar natuurlijk, een jongende vis zonder batterijen is niks. Dus die batterijen moeten er even niet. Past net helemaal met even wat uit. Nou. Een gratie in de moest. Nou, serieus het verschil? Ik net. Precies het meest showt ik. En dan geven we nou weer om door Ilke. En laten we dan eens even achter de schermpje van Dogget van in Dwarp. De beelden die je hem thuis net te zien kregen. En we zijn weg. Ja, dat is een strakke show, jongens. Strakke show, één ding wat lang, sorry. Ja, dat is een strakke show. Mooi, mooie spectaculaire show. Lekker eten, lekker muziekjes, alles erop en eraan. En wij hebben weer uw best die nummer van de meisje. Mijn taak is schakelen, de beelden op het juiste moment overbrengen naar de studio voor de uitsturing. En ik probeer die Geert een beetje te volgen natuurlijk, die hierbij zit. Het is hartstikke leuk werk in Maasnal. We gaan gezellige ploegen, Geert leuk, we willen ik ben zeer tevreden over hoe het gaat. Echt stressvol? Ja, soms is het wel eens even stressvol, ja. Dan moet er eens even ingrepen worden. Net ieder dorp had het even goed van, maar in sommige dorpen, zoals laatst, dan hoor je 4 minuten over. Dus dan moet je heel goed bedenken wat je dan... Dat is improviseren? Dat is echt improviseren, ja. Ik zorg voor de voorproductie eigenlijk, de reclames. Elk dorp moet minimaal 10, maximaal 4 adverteren zo'n leveren. En de promofilm, de introductiefilm. Dus voor elke uitvoering wordt een introductiefilm toont van 2-3 minuten. En daar ben ik verantwoordelijk voor. Ja, geweldig project. Ik ben blij dat ik hier aan mee mag werken. En ik leer natuurlijk gigantisch veel. We doen leuke dingen. We doen dagfilmpjes, we doen reclamefilmpjes en we doen natuurlijk het live filmen hier. Ik vind het een hartstikke mooi programma ook. Ik vind dat het leuk in elkaar zit. En ik denk dat er ook veel mensen van genieten. Ik vind het een mooi project. Dit is een man van de grote meesten zeggen. Ik zou dit wie net bijen voelen, dit steen rood lezen. Ach, ik weet wel, die fabriek roept met hier echt fris. Dat is zo, maar weet de Jim wat het direct is? Het roertje van de jennen, roept de lucht op van de kei. Ja, de toekomst in de witte, die mooie dwarp is dichtbij. Om mij elke nieuw proberen, als dat vol is het net. Maar ik stil het je mond sinds de iets maar de leiding heeft. Dit is
een maat van een moe, een bintje, kampen, tjerptoer. Bleentse koekoek, joppel, squallen, heide en de boer. Ach, ik weet wel, griep burgemeester mag, hou volle meer das wis. Maar weet de Jim wat het direct is? Bloedje van een jennen, roep de lucht al van de kei. En de toeblok in de fietsen, die mooie twakken is dichtbij. Door mij elke niet beweren, als dat volle is het net. Maar ik zil het je mond sinds iets maar, en leidt niet het. Dit is een maat wat tussen de grijden, de mar en de woorden. Het wordt me meer dan tretje voor het meisje, jongeren als ouderen. Denken we dat we maar het groeien zult, dan hebben we het mis. Maar weet de Jim wat het direct is? En het bloedje van de kennen, roep de lucht al van de kei. En de toeblok in de fietsen, mooie draken is dichtbij. Nou mij elke niet beweren, als dat volle is het net. Maar ik stil het je mond sinds iets maar, de leidt niet het. Maar ik stil het je mond sinds iets maar, de leidt niet het. Die zijn Kane en Kelsey, wij gaan lekker hard. Het is een nood aan buren, verdocht het voor niet warm. Yo, moet je nou eens horen, in het hoge noorden, in buren bij de oren is ons broertje geboren. Zeven op de hoogte, daar zitten we in een klas. Met vet voor ramen, natuurlijk van glas. Want leren vinden ons saai, dan kijken we naar buiten, naar een kraai. In de haven een bommetje is beter dan een sommetje. Ze speelt aan het verbouwd, want hij is veel te oud. Er rent ze in het dorpshuis, hoort een buur hem echt thuis. Thuis, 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 thuis. Hij gaat ziet door het dorp met de bel en de bellen kan hij best wel snel. Hij zwaait met die bel heen en weer en roept hij het nieuws nog een keer. Bij de Vom de Kerk staat de steen dat niks zegt. Vroeger zat er een man op die was recht en sprak recht. En als ik in ons dorp stil, dan kreeg ik honger, ja. Daar ren ik naar mijn huis, zo hard als Foekje Dilma. Buren is een dorpje in het noorden van het land. Je kent het dorpje vast, want het staat vaak in de krant. Ons aan het fikken, dat was niet te kikken. We hebben nog de kerk, het monument is vet sterk. Buren is trots op de oren, moet je dat nou horen, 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 horen. Hier zijn Kane en Kelsey, wij gaan lekker hard. Het is een nood aan buren, verdocht het voor niet waar. Maandag gaan we volleyballen, we gaan de bal ook net knallen. Dinsdag hebben we een germpie, je vingers zagen dat maar niet. Woensdagmiddag is de dag, ik weer aan het sporten mag. Donderdag ging met meesluit, hij blaast regelmatig op zijn grote fluit. Hier zijn Kane en Kelsey, wij gaan lekker hard. Het is een nood aan buren, verdocht het voor niet waar. Yeah, en vrijdag is de dag, dan is het weekend en ik wacht. Dan is het Scooby-Doo, die hebben muziek, activiteiten zijn uniek. En zaterdag naar het dorpshuis, we eten patat. Alle buren me zitten op een gat, what? En zondag is een fijne dag dat ik de hele prijzen mag, yeah. Amen, yeah. Amen, yeah. Onze week is super fijn, dan nog 2 keer op het pleintje. Hier zijn Kane en Kelsey, wij gaan lekker hard. Het is een nood aan buren, verdocht het voor niet waar. Die waren Kane en Kelsey, we gingen lekker hard. Het was een nood aan buren, verdocht het voor niet waar. Als je hem dwarp op elkaar zetten willen, als je hem een prachtige mooie weekend beleven willen, jou je hem dan op voor het van in dwarp. Je weet net wat je misruimt, net al. Precies, ik zou zeggen, gewoon doen. Dus het verbindt niet alleen nog je eigen dorp, maar ook de hele provincie. En dat is hartstikke mooi. Als je nou nog meedoen wil om door het van in dwarp, ga je met roddelen, want dat is een mooi tijd van je leven. Kom aan. Zet je hem terug. Kom voor de eerste prijs en als het net lukt, ga je wel een mooie week houden. 20 minuten per dag, vlammen, geweldig. Het is prachtig, jou je hem op zoek zitten. Dit is de eerste van 2 compilaties van de allermooiste momenten uit Door het van in Dwarp 2012. Na een week sturen we deel 2 uit. Ondertussen, 2013 leidt alweer op de loer.
En we komen waarom, met Doch het van die dwarp. En jou kan meedoen, met jouw dwarp. Belib je de prachtigste weken van je leven in je dwarp. Zet de boel met u op een kop en zorg je ervoor dat jouw dwarp op een kaart komt te staan. Meld je nou aan voor Doch het van die dwarp 2013. Ga naar www.diendwarp.nl, vul het formulier in en waar wit zit jouw dwarp, tak hem hier in Doch het van die dwarp. Graag ons na je week voor deel 12 van de compilatie.